Het verdwosmien en grut onderhoud van 54 wenningen van thuiswonen op de Putter- en Postdostritten en de industriewei in de Westreen zwaarget voor klachten. Het werk had volle langer worden als bedoeld wie en is nevens gewoon hierders ook net goed uitvierd. Zij is Monica de Boer net te spreken over de gang van zaken. En je rekt maar zien met mijn gedienen. En die vind ik lekker waarom hier achter in de biekkeuken. Een wereld is beschadigen. Ik al je spul van mezelf, koelkast, gasstijl, kledingkast. Mijn vlies zit vol krassen, vol liem. Er worden al je oorspraken maken, maar we komen ze gewoon net naar. De klachten van Monica staan net op haarzelfs. Wij spreken meerdere bewoners in de week die het beelden zien laten van min zaken, klagen over gedrag van bouwvakkers en skeer aan haar eigendommen. En hoe de communicatie rondom het werk is een soort onvrede. Mijn vlieren steken gingen terug wetterskeer als gevolg van de werkzaamheden. Daarna moest ik overal zelf achterom gaan. Ik wou graag weten hoe het nou verder moest. En daar kreeg ik maar kwalijk geen reactie op. Het joeg gewoon volle stress. Vanzelfs hebben we thuiswonen ook vregen om een reactie. Dat doen ze schriftelijk. De uitvoering van de verschillende werkzaamheden hebben een grote impact op de privéomstandigheden van bewoners. Dat is ons zeer duidelijk. Wij vinden het jammer dat er aan het eind van het project bovengemiddeld meer opleverpunten zijn en dat er tijdens het uitvoeren van de werkzaamheden schades zijn ontstaan. Dat is natuurlijk vervelend voor de bewoner, maar de intentie is altijd om deze samen met bewoner en aannemer op te lossen. In sommige gevallen is een onafhankelijke schade-expert ingezet. Thuiswonen gaat het project samen met aannemer SW evalueren om verbeteringen door te voeren. Ook Monica had een soort stress van de situatie en wil zo gauw als mogelijk een oplossing. Van thuiswonen willen gewoon dat het correct opknapt wordt. Zodat ik er uitgang ben, zo wil ik er ook weer in. Ik bedoel, ik leef hier in deze ellende met alles wat je vernield aan is. En qua opknappen ook, hoe dat gebeurt. Ja, ik neem het geen opknappen. Thuiswonen jouwt in de reactie aan dat ze op dit stuit werkje aan het bestellen van alles keer en dit voor 1 november oplost gaan willen.